De leeuw is op de eend aan het jagen. Ja, hij zit nu bij de rand, ja. Ja! Zo, serieus, hij heeft hem gewoon. Man. Moet ik dit allemaal laten zien? Nou, mag wel. Jeetje. Hij heeft hem gewoon, joh. Eend gevangen. Zo, hé. Leeuw. De vrouwtje is aan de jagen. Het mannetje doet het de jagen. Maar de mama gaat wel. Ja, de eend. Likey